professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat vist er nou weer uit? Stadig tuft de beste boot oer het wetter. Joert maait Titus trompet sturen. Hij vindt het prachtig. Het is wel eens wat oors als op een trompet spelen. Of een harmonica loeken. Titus fluit een fleurig veske. Professor Snoort harket naar de radio. Titus, ik zo even stil wezen, want ik moet jaren wat hem af van de radio hoe het waard zijn. Professor Snoort leidt haast maar de lange eren in de radio. Titus houdt op van fluitje. De professor zucht net zo fleurig meer. De man van de radio zei dat er storm komt. En daar kan de oude beste boot vast net zo goed oer. Krijgen wij storm, hè, professor? Dan gaat de beste boot ze op en del. Mijn magen speelt ons een raar veske. Daar moet ik van spijen. Ik wil net meer vallen. Kalm aan, Titus, kalm aan. Wij zitten gewoon een mooi plakje aan de wal. En als de boot goed vastsluit, dan kan de storm dus niet uitwaan. Titus, stuur maar naar de Volta. Ja, zo, mooi. Titus dacht wat de professor zei. Even later lezen ze stil. Ze lezen van een riege huizen. Midden tussen de huizen staat een groot gebouw met een zwieren door in het midden. Wat zou dat wezen? Het is net een postkantoor of een squalle. Het is echt net een supermerk. Oh, ja, het lijkt er net op een huis. Ik zie geen plantjes waar de ruiten staan. Hing het er net een boot boven de door? Wacht eens even. Zet ik even het briltje op. Zo, nou kan ik het beter zien. Het begint met een nee, net muis. Museum. Ja, dat zit er. Museum. Museum? Wat is dat nou weer? Kist dat opbieden? Krijgt dat spaghetti? Of is het soms een muziekding, een nieuwe trom of zo? Titus. Een museum kan net opbieden. En het is echt net een muziekding. In een museum staan alle keer oude of nieuwe dingen. En nou die dingen moest als zien. Dat staat in mijn uitvindingsboek. Oh, zit dat zo? Ja. Bewaar je daar geen oude bonken en potten en pan? Ja. En oude fietsen en auto's? Of boeken? Misschien hebben ze wel oude muziekinstrumenten. Nou, ik wil daar wel in. Het lieket de professor ook wel wat ta. De professor en Titus stappen op een wal en rennen naar het grote gebouw. Het begint al wat hudder te waaien. Ze kunnen haast net in de wien opkomen. De jas van de professor waait hem om een eer. In het museum kan ze lokkig wat bekomen. De professor keert 2 kaartjes. 2 kaartjes? Dan maaien ze erin. Wat is het hier stil? Zo eens wel praten, mooi. Oh, waarom net? Maar is net met de poortjes onder het spel komen. Zo, daar zit het op moordje. Oh, ja. Met de poortjes overal afblijven. Oh, ja. Ik zie ook geen oude bonken, Titus. En ik heb fietsen en potten en panten, ik niet. En ik heb oude boeken. Ik zie alleen maar schilderijen aan de wand. Dit is een schilderijenmuseum. Oh, professor Sjoch. Het binnen alle schilderijen met muzikanten. Oh, wat ben ik blij dat ik hier ben. Ze rennen bij de schilderijen langs. Titus wiest naar een heel groot schilderij. Daar zit een man op met een lang but en een gitaar aan een triet. De man is heel door reet schilderen. Oh, reet. Hij had een fjouwerkante hol, een fjouwerkante buik en fjouwerkante schoen. De gitaar is hartstikke grien. Om de man heen is alles giel schilderen. De professor weet net correct wat nou de boppen of de onderkant is. Hij gaat haast op een kop staan om het goed te zien. Vies nou dit een mooie schilderij, Titus? Ik vind het wat bijzonder, apart om zo maar te zitten. Oh, professor, ik vind het prachtig.
Ja, dat is Jimmy Pingle. Jimmy Pingle? Ja, hij kan het mooiste gitaar spelen van de hele wereld. Oh, ja. Dat zult zo wel wezen, ja. Maar waarom is het zo reed? En had er echt weer zulke fjouwerkanten squat? Titus laakt het om die domme professor. Het is ommers maar een schilderij. Een heel modern schilderij. Ze kuieren verder. De professor schucht schilderijen met een piano, een fluit, een drumstel, een vioole, een trompet. Voor een schilderij met een clown bleut er steen. De clown zit onder een beam en speelt een mankeliek veske op zijn harmonica. Dat kist ons zijn gezicht wel zien. Wat vind ik dit een prachtig schilderij, Titus. Ja. Ik moet er zuiver van goelen. Zou de professor daar ik wat aan de waan kennen? Mooi maar wees je.